En als het goed is om oer 11 stapt Luc met zijn geliefde aan boord in Rotterdam op de Rotterdam. En dan hopelijk komt er maar een weekend weer thuis. En ik hoop echt dat het Captain Stewben het goed doet. Dus Luc, behouden vaart vanuit de studio. We praten even terug met Auke en Penius. En we hebben al even wat je het wist. Want toen heeft dan de best al een boek schrijven. De beste man van een hoop beleefd. Ik denk dat dat nog wel eens een keer gebeurt. Ja. Ik heb een boek ook Golf steun. Golf with the Flow, 2000 maar ja, mijn leven, ik ben heel bevaardigd. Ik ken heel tot de schoen van de wereld. En het beste beslissing ooit wingen. We dan komen naar Friesland. Ja, hè? En nou, de best weer waarom? Ja. Fijntje van mijn naam. Ja. Slotlits. Boebat. Ja, Boebat. Nou, vertel eens even, want ik ga even bij Boenijk even in het kader van de week van de voedselverspilling. Zeker. Maar het streekvoedsel, het lokale, de Frisian cuisine, om het zo te zeggen. De nieuwe Friese keuken. Ja. Dus, want het is echt wel in opkomst. We hebben natuurlijk uw meerkaas hier in de zeker. Ja, Kees ik interviewd. Ja. Van het even ging. Ja. Nou, 11 september. Ja. Ik ben van 22 september, dus 11. Hè, dus heel goed. Ja. Oké, maar ik ben Adelingsboeten, dat noemen we al, dat rent om in Aarderen. 11 september 2023 heb ik maar Battle Holt opbellen. Die hiek op LinkedIn zoen. Ik wil even een liedje correctie aan. LinkedIn is net social media. LinkedIn is een ondernemersplatform. Nou, hij is gelijk. Ja, mee eens. Ja. En Facebook, Instagram, TikTok, hartstikke leuk. Ik heb meer dan 24.000 volgers op LinkedIn en dat is mijn platform. En ik zie Battle voorbij komen en ik bel hem maar niet te morgen. Ik zeg, best druk, joh. Hij zei, ja, tot 12 uur. Ik zeg, nou, dan ben ik er al goed van. Maar je al mijn afspraken al goed horen. En wij zitten daar. En ik zeg, ik snap dat net. Hij zei, wat dan? Er is 80 Jersey-kei, er is een pannenkoekenrestaurant, een spielboerderij. Maar dan is toch geen winkel? Hij zei, weet ik niet. Ik zei, we hebben dus net 1 juni in de week een gewoon restaurant. In plaats van pannenkoeken. Hij zei, weet ik net. Geef het van. Nou, dat ging al in september. 16 december ging de winkel open. 6 weken uit de groenstand. Hij doet zelf een hele protte stroomtimmer. Hij kent van alles. En een jantje in januari is 24 vliegen bij het restaurant begonnen op Thomas de Joens. En dat zit haast elke week vol. En recentelijk het 11e restaurant in Friesland van Eurotalk. Nou, dat heb ik toch. Dat is wel heel toevallig, hè? Ja, dat is echt heel bijzonder. Dus daar heb ik Battle Help mij de winkel. Ik heb Battle Help mij het opzetten van het restaurant. En 11 april ging mijn laatste dag daar. En toen is Doel Dijkstra mijn 15 verder leerlingen daar west om te eten zien. En Alice van der Laan die is daar west station. En dat ging een volle bak. En Auskiet en 12 april begon bij de Slotplaats als gastheer. Ja. Ik draai hem aan het west. En ja, wie is de bediening wing zontje 18 jontje. En Paak is 62. En digitaal. En let jongens jelwe tolven. En nog jelle die we dan naakt. En ik zei, ja, dit is voor mij te volle. Nou, maar wat wij doen, de boer op mijn Auke en Jouke. Dus als je naar YouTube gist, dan de boer op mijn Auke en Jouke. We staan 4 oude leveringen. En we gaan takkenwieken sneuren. Bij een nieuwe oude levering maatje. Dus de slotplaats. En toen op een gegeven moment Janko Heida, die had de streekboot opzetten, moeder en chef. Die had moeten bij Boebat. En wij hingen een hele leuke klik. En op een gegeven moment, wij komen op de projectje in. En we hebben Thierry omgang in. En bleef de jouwer uit Holwert. Dat hele concept met Bianca van der Bos. Ja. Met bleef de jouwer, 4 hectare. Die hele campagne hebben opzetten. Die hebben bij Henk Bleker de foto's dat zij in de jouwer in het bad light. En dan denkt dat ze niks doen, maar natuurlijk wel. Maar die campagne die is een griezelig groot succes. Ja. En toen ik toen vlieg juni fijntje van mijn naam ben. En mij battelen. En mijn eigen rol op te doen. Wauw, wat is dit goed. En Jelmer en Grietje, door het al zo'n hier. Die ben mijn vlees begonnen. En toen producten erbij. En die laatste is 800 vrouwen meter. En de voedselcoöperatie Bette Verletten zit achterin. En ik zeg dat ze. En die wingen alleen nog op sneeuwnepen. En dan maak je een code erdoor in. En dan zelf betalen. Dus ik zeg, dat ken ik wel oors. Nou, we zijn hier verder. Na je naam, een fijntje van mijn naam. Vliegen 24 oktober, met 80 personen en de wethouder. En nou 30 mei, ouder 30 mei, het Greenplein met transparante prijzen. En we zijn de eerste in Nederland. En het is net om te slepen. En takkenwieken sneu en 20 september vieren we de eerste fase in de verbouwing met het Vleisplein. Geweldig. En hoe is juist naar de Friese keuken?
Wij hebben in Friesland zulke mooie producten. Wat Jouke, Piet en ik dus bewezen in het programma. Dat wij 264 dagen uit Friesland kunnen eten. Zonder de greenzoer. En meesten, er is nog een hele protte te winnen. Maar bewustzijn van de meesten. Ja. Wist, met alle respect. We rennen de supermarkt in omdat het gemak is. Het is qua prijs. Maar wij, bij Fijntje, wij bewijzen dus dat wij qua prijs heel schappelijk binnen. Fatsoen eten. Onbewerkt, geen kunstmest, geen pesticiden. We vertellen het verhaal van de boer. En ja, daar gebeurt een hele protte. En ja, dat is gewoon een heel mooi om te zien. Als even, wat is die favoriete gerecht? Mijn favoriete gerecht? Ja, ik hou van een stukje vlees. En dan hou ik van een entrecote. Ja. En ik heb natuurlijk een zwak voor stroganoffsaus. En er zitten allerlei leuke dingen in. Maar we kunnen in Friesland zulke mooie dingen maken. En ik zou zeggen, tak een week steun, kom al in een fijntje. Want het is een mooie keuken die Hilly Lautenbach, dus mooie proeverijen en kookworkshops. Ja, het is een feestje om dat te gaan. Toen is er met die vreed en steun hier. Auke en Penius en dat meesten die even zien willen online. Auke en Jouke, dan kies die even zien. En nou, wij zijn er net uitpraten, we praten nog een keer verder. Geef zeker en heel veel succes. Dankjewel.